Nou, goeie. Hier nog een vermoeden. Jawel, hè? Ja. Waar ben je aan het doen? Ik ben een bottenschemaatje. En er moet spullen in plakt worden volgens mij. En ja, dat moet even gebeuren. Ja. Ja, Nou, mooi waarde voor. helemaal geweldig. En waar helpt jou? Dat is mijn zoon. Hey. Dat is Pieter. En Pieter het even tiert? Ja, ik heb van de morgen les en vanmiddag ben ik vrij. Ja. Dus En dan moest men wel even helpen. ja, Ja. Vies het wel leuk? ja, wel een lekker heen moeten. Ja, het is geen straf nou. Nee, het is nog wel lekker waar. Dus Maar zie je nog op squallen? ja, ik heb van de morgen online les. Hè, dus ik door bedrijfskunde in Ljouwt. En ben er nog meer Ben die je helpen kennen? Of, Mijn dochter die is al in de huiswaai, dus, maar die springt ik nog wel eens even bij. Ja, als we even een klusje had, dan is die direct nog wel. Dus ja. en of je dus ook nog dingen bij het eind? We hebben zelf een koeriertje, dus we zijn altijd, daar ben we wat druk mee. Ja. Ja. En nou heel nauw liep het mij in de coronatijd. Ja, maar we hebben ook wat oorwerkers alleen nog pakketje bezwaringen. Dus, ja. Waar bestaat dat dan in? Wij rijden voor de Jumbo in Dokkum en we rijden voor Probo in Dokkum dan. En dat is ja, vaak ik wel wat spoedritjes, dus ja, dat soort dingen. En je rijdt zelf ook nog of je binnen meer? Ik rijd zelf zo nou en dan even. Ja? Ja. Is wel leuk, hè? Ja? Ja. Wat is er zo leuk aan dan? Nou, contact met de mensen onderwijs. Maar dan ben je nou de enige die thuis bent. Ben je dan nou elke keer de klas? Nou, elke keer de klas. Nou ja, eigenlijk wel ja. Ja? Ja. Maar ja, zo gaat dat denk ik. Ja, dat denk ik, ja. Ja, nou ja, ik vind het net zo erg, ja. En het is nog wel leuk om thuis te wonen? Jo ja, ja. Maar die maakt het elke jaar in mijn ballen kleden, dus... Zo? Ja. dus En het eten, dat gaat ik goed? jo ja. Ja? Ja. Ja, er is niks voor zitten nou, hè? Nee. Mijn shop me om.